Zo wordt er goed 2 miljoen euro uitlutsen om de walskanten op te knappen en extra verschennings als sanitair en stroom om te lezen. Daarnaast wil de gemeente jildvrij maatje om bregen op te hegen, naar je vaarroutes om te lezen en de toegang naar de stad via het wetter mooier te maken. En dat is nedig ook. Nou ja, wat je dus zegt is het achterstallig onderhoud, om het zo maar te zeggen, een entreeetje via die kant. Het dak binnenkomen via de dak maar in. Ja, dan kom je eigenlijk via een soort, wij het wel eens neemt, een soort Oostblok ervaring, kom je eigenlijk dak in. Dus je maakt nogal wat moeite doen voordat je dat mooie van Dokkum zegt. En wij zouden graag willen dat bij het begin van Dokkum je eigenlijk al ervaren hoe mooi het hier is. Al die maatregels moeten er uiteindelijk voor zorgen dat er nou nog lege kades elke simmer groot vol boordjes lezen. De ondernemers in de stad zullen de watersporters graag komen. Als ze hier een hele grote bootje heen komen, wij vernemen nu al het dag om steeds meer toerisme. Ja, maar natuurlijk het hangt helemaal van waar af. Maar ik moet zeggen, dat vernemen wij hier in de winkel ook. Ja. Gewoon winkels verdubbelen in de simmer haar omzet door de komst van de toeristen. Maar de gemeente verwacht het ook dat de ondernemers zelfs onder de slag gaan om Dokkum aantrekkelijker te maken. En dat is ook zeker van doel. Ja, we willen aan het water een terras gaan plaatsen wanneer het hoogseizoen begint. We willen natuurlijk ook eind in de zoveel tijd iets leuks organiseren. Barbecue, cocktail, etc. We hebben van de week een vergadering gehad. Hebben we gewoon even gebrainstormd. Wat kunnen wij doen? En het plan is ook om in de zomermaand, op vrijdagavond, hebben we koopavond. Om daar extra activiteiten te gaan doen. Opdat die gasten het heel leuk en gezellig hier in de stad vinden en hier dus blijven. Samen Dokkum dus de concurrentie omgaan met al die orenwetten sportplakken in Friesland. Hoewel die concurrentie grut is, lezen er nevens de Dokkumers genoeg kansen. Wat wij merken, wedstrijdsporten wordt dus heel beter te vinden. In het zuidwesten hebben mensen toch de ondervinding dat het wat drokker begint te worden. En voor die mensen die de rust en romte nog zit je op het wetter, die zullen we hier graag verschijnen.